Zijn we weer. Zo, ik heb nog van. Ik heb geen eren natuurlijk, dan valt hij. Oké. Kom eens. Hey. Ze zoeken wel lekker. Geertje had ze goed in het wassen. Zo'n Geertje Tarresteed. Ja, goed zo weer. Zo. Nee? Kom eens, Senna. Senna, kom eens. Senna, kom eens. Joehoe. Ja. Nee, echt. Nou, wat doet ze nou? Let op niet, hè? Wat dat? Oh, nee. Hij zal wat stoffig worden. Een paar dagen. Renske gaat stoltje. Een dikke buurt. Dank u. Nou, wat we nou uitvinden. Hé, hierbij. Ik hoop maar dat hing je bloed. Het stiert haar wel heel mooi. Ja, toch? Nou, ik vind het wel eens. Ja. Altijd. Goed zo. Ah, nee, goed zo. Ja. Net spreken van jezelf. Nee. Nee, maar, waar staat het?
Goed zo. Braaf. Goed zo, Niekje. Braaf. Gek, hè? Braaf. Oh, goed zo. Goed zo. Dan nog even stappen. Braaf. Goed zo. Braaf. Oh. Daarom heeft die Chris zakken aan. Goed zo. Goed zo. Oh, braaf, hè? Goed zo. Goed zo, Niekje. Ik kan nog houden van. Ben je? Goed zo, Ik ja. ritselt wat, dat vind ik zo spannend. Ja. Goed zo. Braaf. Goed zo. Zo. Keur. Braaf. Brave Mary. Goed zo. Ik vind het echt eng. Ja. Ik vind het bijna een beetje eng. Goed zo. Oh. Goed zo. Goed gedaan hoor. Hé. Hij is best wel zwier, hè? Hij kist me niet eens eten. Pascal. Oeps. Wat heeft hij niet hier, uniek? Hallo. We hebben maar één onder wandel. Kom. Goed zo. Komt ze er weer aan? Ja. Klaaske en oh. Ze krijgt wel een lekker buikje.
zit wel echt lekker. Zo'n zaden. Nee. Heerlijk. Nou. Meer? Hem genoten? Ja. Yep. Queen. Dit heb ik uitgevoerd, ik eens een keer weer. Is dat nog? Is misschien gewoon te lelijk. Ja. Wat dan? Zo. Dan nog een keer. Zo. Zo. Goed zo. Nou, rennen naar de stal. Zo gaat het in staan. Uniek, het ken het dichterbij. Was die snor op de film, hè? Ja. Hij groeit, hè? Ja. Daar is er. Zit wel lekker. Maar je nou. Goed gedaan. Met de al? Met de al in? Lukt dat? Het is wel handig, dan juist ik net dat ze haar in wil met de volgende. Nee. minuut. Zo maar. Nee. Dit is leuk. Zal ik? Hebben we net erin? Nee, ik heb ook niet. Wie is het kussen?
slecht in horen. Dus als je een big pakt, dan wil ik heus wel achter die oren rennen. Oh.